Ja, u kent hem als Europees politicus, u kent hem als minister van Verkeer en Waterstaat, u kent hem nu als directeur van KLM Cargo. Maar hij is ook, en dat wist u misschien nog niet, voorzitter van een commissie die de Olympische Spelen in 2028 naar ons land wil halen, Camille Eurlings. En dat doet hij samen met onder andere top judoka die een gouden medaille won, Mark Huizinga. En die kent u op deze manier bijvoorbeeld. Daar gaat hij Ippon en neemt hem over. Goud is er voor Mark Huizinga. Schitterende techniek en een schitterend toernooi met hele mooie Ippons van Mark Huizinga. Vandaag is de dag dat er opnieuw aandacht wordt gevraagd voor Olympische Spelen in 2028. En dit is ook een periode in ons land waarin er gesproken wordt over een recessie. Want we zitten letterlijk in die recessie en de vooruitzichten zijn niet per se optimistisch. Dat lijkt mij moeilijk om in deze tijd te praten over de Olympische Spelen en vooral mensen enthousiast te maken dat daar toch veel geld naartoe moet. Ik ben ervan overtuigd dat het juist in deze tijd belangrijk is om het over zo'n ambitie te hebben. En dat is allereerst omdat zo'n ambitie voor 2028 16 jaar vooruit kijkt. Ik mag toch hopen dat we voor die 16 jaar voorbij zijn, uit de recessie zijn. Maar los daarvan... Maar in de aanloop moeten ook kosten worden gemaakt ja, natuurlijk. Maar de vraag is wat kosten zijn. Als je ziet waar wij nu €1 met de miljoen topsporters... bijvoorbeeld, dat zijn kosten. Ja, maar wat krijg je daarvoor terug? Dat is natuurlijk de vraag. In de aanloop zijn wij met de topsporters bezig de sport in het land zeer te bevorderen. En het mooie is, dat is niet alleen overheidsgeld. Vandaag heeft een grote coöperatieve bank, om het dan maar netjes te zeggen, zich gecommitteerd om in Bergijk bij 10 basisscholen het aantal uren sport te verdubbelen. En daar zelf tot 2016, als wij moeten besluiten of we er definitief voor gaan, voor dat Olympisch bid, om daar garant voor te staan financieel. Dat proberen wij op gang te krijgen. Heel veel bedrijven die vandaag op het Olympisch Congres zeiden, wij doen mee. En je creëert dus niet alleen enthousiasme, maar creëert op korte termijn positieve effecten als een gezondere jeugd die meer sport, maar ook tal van andere mooie economische effecten rond uw plan valt onder het ministerie van Sport en Volksgezondheid en Welzijn. En mevrouw Schippers, de minister in kwestie, die zegt ja, in deze tijd waar ik van mensen moet vragen een eigen bijdrage te leveren aan hun eigen gezondheid, is het een beetje gek om over zo'n miljardenproject te gaan praten. Ja, maar we hoeven nu ook helemaal niet over miljardenprojecten te praten. Partijgenoot voor u, hè? Dat weet u, mevrouw Schippers. Het is geen partijgenoot van mij. Het is meer een partijgenoot van mevrouw Kroes. Oh, sorry. En ik moet u ook in die zin corrigeren. En daarom is ze ook zo verstandig. Oh, u vindt het een verstandige opmerking? Ik wil toch niet zeggen dat haar staatssecretaris minder verstandig is, want dat is toevallig wel een CDA'ster. Ik moet u corrigeren. De partners waar wij met Olympisch Vuur mee te maken hebben zijn heel divers. Dat is niet alleen het ministerie van VWS, dat zijn andere ministeries, de werkgevers, het is het onderwijs en steeds meer het bedrijfsleven. En dat is net de kracht van dit verhaal. Het moet iets worden van de hele samenleving, waarmee je ook op korte termijn heel veel goeds doet, de sport stimuleert en ook kijkt hoe je zo'n plan zo efficiënt kunt maken over de jaren die we nog hebben. Dat het Nederland geen geld gaat kosten, maar gewoon geld gaat opleveren. Mark Huizinga, jij weet natuurlijk hoeveel enthousiasme er in Nederland is voor sporters. Dat voel je. Je weet ook hoeveel enthousiasme er was toen jij terugkwam met je gouden medaille. Maar is dat enthousiasme er nu in deze tijd, waarin het A nog ver weg is en B het slecht gaat in de samenleving, economisch gezien, ja, kom je dat nog een beetje tegen? Of kom je nu langer gezichten tegen? Ja, natuurlijk kom je dat tegen. Maar dan heb je het ook wel weer over verschillende dingen. Of mensen enthousiast zijn om een sporter aan te moedigen voor een wedstrijd. En dat zien we bij alle grote evenementen die er zijn. Dat enthousiasme is er. En dat gaan we dit jaar ook in Londen weer meemaken. Zeker als het weer zo dicht bij huis is. En of we dat in Nederland willen organiseren. En de weg daar naartoe. Daar zijn we wel 2 verschillende dingen. Natuurlijk, het zit nu ook economisch tegen, lastige periode. Maar we hoeven ook nu niet de rekening te betalen om een Olympische Spelen te organiseren. Wat is jouw taak nu eigenlijk? Wat moet jij doen? Ik zit hier eigenlijk namens het hele topsportteam. We hebben een groep van wel 28, voornamelijk oud-sporters. Die juist in de gelegenheid zijn om uit te leggen waar het Olympisch plan voor staat, waar Olympisch Vuur voor staat. Want het gaat vaak om nu ook het draagvlakonderzoek wat er geweest is. Willen we de Olympische Spelen in Nederland organiseren? Het draagvlak neemt af, hè? De vraag was of we die Spelen willen organiseren en daar was het draagvlak van afgenomen. Ja, er waren meer mensen tegen dan voor. Ja. Nou scheelt dat overigens niet zo heel veel hoor. Dat was 30% was voor, 35% tegen en de rest hangt daar tussenin. Dus het is nog
redelijk in balans, maar we zouden het graag hoger zien. Ja. Maar het gaat niet alleen om die vraag, willen we het organiseren? Want zo is de vraag gesteld. Maar waar we nu met Olympisch Vuur veel meer mee bezig zijn, is om als land klaar te zijn, dat we een trotse gastheer kunnen zijn, dat we zover kunnen komen, dat we ons kandidaat kunnen stellen. En dan gaat het over meer sport op school. En als wij gastheer willen kunnen zijn van zoiets groots als Olympische Spelen, dan moet onze infrastructuur beter. Ja. En als je gaat vragen, wilt u graag dat de infrastructuur in Nederland verbetert, dan zal het draagvlak groter zijn. Dus het gaat niet alleen om de vraag, kunnen we die Spelen organiseren of willen we die Spelen organiseren? Maar willen we ons land naar zo'n niveau brengen dat we in staat zijn om die Spelen te organiseren? Ja. En als we eenmaal op dat niveau zijn, dan kunnen we ook de volgende stap zetten. Maar als de vraag weer is aan de Nederlanders, wilt u dat er nu hele grote sportstadions gebouwd worden omdat er straks Olympische Spelen aankomen, dan zullen mensen weer zeggen, nee, dat willen we niet. Maar dat is ook de volgende stap. We hoeven ze ook nu nog niet te bouwen. Nee. We willen eerst zorgen dat we een sportiever, vitaler land worden. Dat we investeren in de sport. Sport voor de jeugd, de sport voor ouderen. Zodat we een gezonder land worden waar wij in 2016 kunnen zeggen, nou, wij kunnen ons inderdaad wel kandidaat gaan stellen. Ja. En dat we in 2021, als die keuze uiteindelijk genomen moet worden door het IOC, dat de wereld dan ziet van, hé, ja, Nederland kan dat wel. Die is daar Hoeveel wel klaar geld is er nodig tot 2016 om dit doel te bereiken? Oh, dat valt heel erg mee. We doen het nu met een aantal miljoen in totaal. Maar wat wij willen hebben is dat het bedrijfsleven er vol mee ingaat. Ja. Maar hoeveel geld is het? En dat zie je gebeuren. Nou ja, ik hoop dat ik volgend jaar kan zeggen heel wat meer. Het zijn verschillende potjes. De minister heeft nu toegezegd aan buurtsportcoaches 70 miljoen in totaal uit te geven. Dat is een beleid wat zij zelf willen, omdat zij die sport belangrijk vindt. Gebruiken wij om het sportonderwijs te versterken. Het is precies wat Mark zegt. Het gaat erom dat je nu goede dingen doet. Dat je Nederland sportiever maakt. Dat is van belang ook voor de gezondheid van jongeren die steeds te dikker worden. Ja. En die moeten gezond zijn. Dat is ook preventie. Maar daar is iedereen het wel over eens. Maar daar hoeven niet per se Olympische Spelen die hier georganiseerd worden aan gekoppeld te worden. Maar hoe mooi is het? Hoe mooi is het als je wel die drive hebt om het te proberen? De vraag is of je in 16 ja of nee zegt. Maar alleen al het feit dat je ermee bezig bent. Ja, maar u vindt dat er dan ja gezegd moet worden, anders zit u niet als voorzitter van de commissie. Ik vind dat je de drive moet hebben om ervoor te gaan. Ja, stel nou dat het lukt om de mensen erachter te krijgen, aan de beslissingen zover te krijgen. Moet het trouwens Amsterdam of Rotterdam worden wat u betreft? Nou, dat is ook wel zoiets. Als je het dus goed wil doen, dan moeten de Spelen van Rotterdam en Amsterdam zijn. Maar ook die van Grollo en Drenthe, waar men heel veel heeft gedaan. Ik weet niet of u met Grollo uw kans